Goeie, en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joerts mij een protte muziekoptredens van onder andere Danny Panadero. Die zit met een big band op paard. De gekke band hebben we hier in huis. SSTO en Wiebe van Caspar. Noorderby live. Noorderby live. Noorderby live. Bij Willem de Vries. 1, 2, 3, 4. Turn my eyes upon the water. I said I'll beat it out, Suppose I could try harder, but I know it always comes around, I can feel it drifting. I see my worries are away for now. They said just don't worry. Those are only dreams you worry about. I can feel it drifting. I can feel it drifting. And I can feel the sun shine at a cloudy day in mine. They said just don't worry. No doubt my trouble might, and that's alright. I can feel it drifting. My worries are away for now. They said just don't worry. Those are only dreams you worrying about.
intrigerende namen. SSTO. Wat het budget, dat vreeg ik aan de band zelf. Want we zullen straks ook even praten met deze jonge band hier uit Ljouwerdwij. Ik vond het in ieder geval wel aardig specie. Praten door ik met Wiebe Kaspers, oftewel Kaspar. Want dat is een artiestennaam het Sieburg. Maar eerst maar even live. We gaan naar de Vleugel en naar Kaspar. Well, she crept back in the house at 3:30. Shook her head to find him snoring in his sleep. If you really love me, she said, I wouldn't have to be so mean. He's a heap of junk that pours from his top drawer. Likes to sometimes spread it all around the floor. It's evidence of what he was like. He likes to remember well. Sha-la-la, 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 the end is growing near. We treat it up to now and holding back our tears. When the day is rising, we're singing sha-la, la la la. In a minute it will all be coming down. And we know it all, but no one makes a sound. Such a shame to ruin this bright, lazy, sunny day. Sha-la-la, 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 the end is growing near. We treat you up to now and holding back our tears. When the day is rising, we're singing sha-la, la la la. My. The cruelest lies are often told without a word. My. The kindest truths are often spoken, but never heard. She said you've been smashing me like I was a sore tooth. You can respect me cause I've done so much for you. And he said, well, I hate to, cause it's come to this. Maybe I was doing fine. How do you think that I survived the other 25 before you? Sha-la-la, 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 the end is growing near. We treat you up to now and holding back our fears. When the day is rising, we'll sing it sha-la, Ja, wat is hij fantastisch. Hè? Wiebe Kaspers, altijd te gek dat ik hem weer in de studio gaf. Hij heeft weer al in ijs trouwens, als Kaspar, zeg ik er nog maar even bij. Mooi dat hij er is. En ik kijk door de gong heen. Bier, ik denk bier. De blauwe kratjes, dan maar Danny Panadero te wezen. Ja, zeker Willem. Wat verdorie man. We staan weer lekker dicht bij elkaar. Weet je nog, de laatste keer was je bij mij in Torremolinos. Was andere tijden. Andere tijden moest het allemaal met zo'n lange stok. Afstand meer dan 1,5 meter. Man, oh man, oh man. Nou, Verleden tijd, man. verleden tijd, gelukkig wel, ja. Ik Ja, zeg praat dat- maar Fries, hè. Ja, dat ook zeker. Nou, ja, Alles, dit is hè. Danny, dit is Erik Roelofs. En die ken ik als fantastische muzikant, onder andere van Die Goyen. Maar hij is dirigent van onder andere een aantal fantastische orkesten. Leslie Wie hij hier nog. Met een beetje jazz-achtige groep. Maar we gaan even over een big band praten. En dan komt Danny en zijn bier.
En Erik Roelofsen, mij zien Academy heet het ook, hè? Ja, uit Franeker, hè? De Academy Big Bands. Die al heel lang bestaat en eerst onder een oren namen ook, hè? Ja, maar die ga ik niet uitspreken. Nee, hè? Nee, weet je nu, Academy, lekker makkelijk. Geweldige Big Band. Uit Franeker, rotautomaat. Uit Frentje dan. Ja, uit Frentje. En wat was toen met deze bierdrinkende autoverkeper? Nou, het schijnt zo dat Danny al jaren op Paaspop een graag gezien gast is. En toen heeft zijn hoogheid ons gevraagd of wij met hem mee wilden spelen. Ja. Nou, dat wilden we natuurlijk wel. Wat een spontaniteit, Danny. Ja, nou, vorig jaar mochten we eindelijk weer los. En je weet hoe dat gaat. Advendo bestond 100 jaar. En heel veel leden van Advendo uit Franeker, die zitten in de academie. In de Big Band. Ja. Dus die hadden mij gevraagd of ik de presentatie wat doen en een paar nummertjes meezingen. Nou, dat was fantastisch. In de treien in Franeker. Hele zaaltje vol. Geweldige opkomst. En, ja, en daar is het een beetje ontstaan. Zij bestaan 20 jaar. Nou, zit ik ook al 20 jaar in het vak. Dus hoe mooi is dat om samen te vieren? En we staan dus op zondagmiddag op Paaspop Schijndel. Ja, helaas helemaal uitverkocht. Ja. 3-daags festival, 90.000 bezoekers, meer dan 90.000 bezoekers in 3 dagen. Ik geloof iets van 11 of 12 of 13 of 14 podia. Fantastisch, man. Ja, daar gaat wat gebeuren, Willem. Ja. En vorig jaar stond ik dan met een nederpop bandje, ook live. En ik denk, nou pakken we even echt uit. Met de geweldige big band, The Academy uit Franeker. Ja, want er komt een soort pre-party, hè? Ja, zeker. Je hebt Bloemketerp. Ja. Woensdag 29 maart, 7:15. Een tientje. En daar heb ik daar zelf over nagedacht. Hè? Dat is al €10. 22 muzikanten. Dus als je over nadenkt, 50 cent per muzikant. Ja. Nou, wat wil je nou mee? Ja, nou niks. Komen. En wat kun je mooi doen? Echt Danny hits of doe je nog wat meer? Nou, we doen al lekkere koernummers. Van Frank Sinatra onder andere. We hebben nummers van bewerkingen. Ken je Paul Anka? Ja. Nou, dat is een hele goede vriend van mij, Paul. En ik zei, Paul, kan ik een paar nummertjes van jou gebruiken? Natuurlijk. Dus we doen echt moderne nummers in een big band jasje. En natuurlijk is er een fantastisch arrangement geschreven door, hoe heet hij ook alweer? Sluiter, toch? Heb die dat? Steven Sluiter, zeker. Van Dennis Autopaleis hebben we een mooie big band bewerking gemaakt. En ook van Fuck You. Is een hele mooie bewerking. Ja, het is een schitterende bewerking. Even je grootste hitje. Een van mijn grootste hits, maar we doen natuurlijk ook een André Hazes medley. We doen Amsterdamse medley, maar we doen eigenlijk Herman Brood. Dat weet jij natuurlijk. Herman Brood heeft veel met big band gespeeld ook, hè? Een periode. En ik moet eerlijk zeggen, lieve mensen, eigenlijk was dat de beste periode van hem. Maar goed. Nou, en een geweldig uitviering van My Way. My the Big Band, weet ik. Nou, dat weet ik nog. Maar Saturday Night bijvoorbeeld. Als je die hoort. Nou, oftewel mensen, ja, Paaspop kunnen jullie er helaas niet bij zijn, want dat is uitverkocht. Maar Bloemketerp, 29 maart, om 7:15, daar zijn nog wel kaarten voor. Hartstikke mooi, man. Ja, dat wordt geweldig dus. Dat moet het feest worden. En dat wordt het. En dat Paaspop is helemaal... ja, daar ben ik bijna zenuwachtig van. Tuurlijk niet. Nee, hè? Nee, tuurlijk niet. Gaan we helemaal los. Ja. Precies, dat zijn de cadeautjes, Willem. Dat zijn de cadeautjes. Maar we gaan waarschijnlijk nog meer doen. Dus mensen, hou mijn website ook in de gaten. DannyPanadero.nl en de Facebookpagina van de Academy. Want we gaan vast nog wel meer dingen gebeuren dit jaar. En volgend jaar. Let op. Even een nummertje doen? We gaan even een nummertje doen. Welke is het dan? Ik ga een nummertje doen. Everybody Needs Somebody. Met lekker veel blazers erin. En dan ga ik zelf ook een stukje meeblazen. Op mondharmonica. Danny Panadero, live in Noorderbuun! Lieve mensen, ongelooflijk, hier zijn we bij Omroep Friesland, Noorderwiel live. Dat is toch fantastisch? Ja mensen, 29 maart is het zover. Dan speelt Danny Panadero met The Academy in Franeker. En jullie moeten allemaal aanwezig zijn. 29 maart, woensdagavond, om 7:15. Want het is belangrijk mensen om samen te zijn. Want je hebt allemaal iemand nodig om van te houden. Dus pak elkaar eens vast en zeg gewoon, ik hou van jou. Doe het maar eens gewoon. Dat kan allemaal. Hier bij Omroep Friesland. Everybody needs somebody. Everybody needs somebody to love. Someone to love. A sweetheart needs a sugar to kiss. But I need you, you. I need you, you. I need you, you. In the morning, when my soul's on fire. Sometimes I feel a little sad inside. When my baby mistreats me, I never find a place to hide. Now I let you. Ja, lieve mensen, de
Heerlijke muziek. Lekkere big band muziek. Hup, hup. Kom op. Ja, ja. Sometimes I feel a little sad inside. When my baby mistreats me, I never find a place to hide. Now I need you, I need you, I need you. In the morning, I need you. Ja, lieve mensen, het is zo belangrijk om iemand te hebben om van te houden. Dus pak elkaar gewoon vast en zeg gewoon ik hou van jou. Doe het maar eens, dat mag wel eens wat vaker gezegd worden. A 1, 2, a 1, 2, 3, 4. Everybody needs somebody. Everybody needs somebody to love. Someone to love. Sweetheart needs a sugar to kiss. All right, here we go. Ja, good old Danny Panadero. Heerlijk. He's left the building met zijn bier. Altijd goed om hem te hebben hier. Straks verderop doet hij nog een live nummer trouwens. Dus dan komt hij weer om. Zet het in ieder geval in mijn agenda. Want hij zit dus met de big band op paard. Onder andere Paaspop. Dat is een groot festival. Ja, kijk je hem vertellen. Aan het begin van het programma zeg je hem al even een opname van een live optreden van de Te Gekke Band. Kom als je nou eigenlijk uit Ljouwt wij. Merkwaardige namen. Daar maken we het aan maar even nog aan. SSTO. Komt er vaak in. Ja, de heren, ja, het zit een beetje in de sfeer van Pink Floyd meets Air. Maar dat ben ik maar bij hokjes en dan word ik het net te volle ha. Even zien ook alle namen goed uit de holle leert ha. Martijn, Rinus, Luc en de help even Freek. Ja! Welkom jongens. Ik begin even met de enige echte Ljouter. De beste Liefhouder, toch net? Ja, Hoe bist u in deze jongens kwam? Ja, via de Academie voor Popcultuur. Ah, kijk. Ik heb deze te gekke gasten leren kennen. Ja. Ja. Hey, ik maak het voor even SSTO. Dat staat voor Single Stage to Orbit. Kijk. Ja, dat is een type raket. Of eigenlijk meer een shuttle, hè? Moet je zeggen. Ja, een ruimtevliegtuig. Een ruimtevliegtuig. En je hebt zit eens een keer van National Geographic of je hem hier te volle bier op. Hoe komt het op zo'n namen? Nou, ja, ze zijn eigenlijk gewoon niet zo heel cool. En ruimteschepen zijn wel cool. Dus. En dan ga je op een gegeven moment met een naam, hè? Ja. Nou, ik vind jullie wel heel cool. Ik vind het te gek dat je er bent. Jongens, wat een heerlijke muziek. Maar vertel even, hoe is dit ontstaan? Hoe ben je als band bij elkaar gekomen? Nou, dat begon eigenlijk dat we gewoon met z'n drieën eerst samen wat wilden spelen. En beter worden in instrumenten. Toen begon ik eigenlijk een beetje met drummen. En Rinus een beetje met toets te spelen. En uiteindelijk is het een beetje uit de hand gelopen. Maar het gewoon best wel goed klikt. Toen dachten we, nou, laten we onze eigen muziek maar gaan maken. Dat is tof. En toen hadden we gewoon een te gekke bassist nodig. Nou ja, dan kun je maar bij één wezen. Dat is Jean-Luc. Hallo. Jou op de microfoon maar even. Oh nee. Hoe lang speel jij al? Sinds dat ik 16 ben. Ik ben nu bijna 32, dus... Wat een leeftijd. Ja. Ik ben de oudste hier, maar niet de grijste, gelukkig. Ik heb goed nieuws, ik ben nog veel ouder. Oh, gelukkig. Ik zit op een leeftijd dat je het niet meer noemt. Zo van, Ja, dat snap ik wel. I'm senior, zo'n beetje, ja. Het is sferisch. Nogmaals, ik ben niet zo van... Nee, hou jij van Pink Floyd en dat soort muziek? Of hoe kom je... Wat raakt je in deze muziek die jullie zelf maken? Nou ja, wat mij deze muziek haakt zijn deze jongens. Ik vind het gewoon heel leuk met hun spelen. Hun hebben mij de psychedelische kant ingesleurd. Ik kom zelf uit de metal, dus dit is weer wat anders. Ja, wat voor soort metal trouwens? Technical death metal. Kijk, Ja. dat zijn de echte heavies, hè? Ja, dat is heel wat anders. Geef me even naar je buurman als je wilt. Welke sfeer moet ik jou neerzetten qua smaak? Qua wat ik leuk vind qua muziek. Ja, welke hoek kom jij? Ja, Pink Floyd.
eigen psychedelische muziek. Allemaal de Woodstock Generation. Heel erg fan van geweest. En ook natuurlijk de moderne stroming in psychedelische muziek. Wat je heel veel op ziet komen. Je noemde net ook Air. Vind ik ook wel echt een super goede band, by the way. En tegenwoordig 2010. Pond, Gum, Tame Impala. Dat soort, achtige muziek eigenlijk. Ja, maar wel heerlijk om dat zelf nu te maken, of niet? Ja, dat is best wel leuk. Dat is best wel tof, ja. Hoe lang speel jij al? Tenminste, serieus? Serieus? Een jaar. Minder dan een jaar. Oké. Maar ik ben serieus begonnen met muziek. Toen ik dacht van, ik vind muziek wel leuk. Ongeveer iets van 5,5 jaar geleden, denk ik. Dus niet zo heel lang eigenlijk. Jilted Verdijksaar, Rinus of net? Sinds een paar jaar... Oh ja, Martijn. maakt niet. Ik ga absoluut alles door elkaar halen. Hoe ben jij begonnen? Ook al tijden geleden of niet? Ja, ik ben een beetje begonnen met muziek maken toen ik ongeveer 10 was. Toen dacht ik, dat is interessant. Kwam een beetje via mijn vader zo. Oh, die is lekker aan het gitaar spelen. En toen heb ik veel schoolbeentjes gespeeld. Toen ben ik naar D-Drive gegaan. Een mbo-opleiding in muziek. En toen door naar de AVP. Ja. En zo zitten we hier nu. We hoorden alleen met metal, een beetje Pink Floyd-achtige bands. Wat is jouw achtergrond, om het zo maar eens uit te drukken? Dat heeft veel verschillende genres gehad. Maar ik zat eerst heel erg in de metal. En toen kwam ik een beetje funk en jazzmuziek tegen. Dat vond ik heel erg leuk. Ja, en toen werd het steeds maar zweveriger. En nu zijn we eigenlijk weer een beetje in de psychedelica beland. Ja, ik vind het heerlijk. Het klinkt echt fantastisch. Hetzelfde voor je buurman. Welke hoek kom jij een beetje qua smaak? Ja, qua smaak. Ja, vroeger luisterde ik wel veel naar Beatles-achtige nummers. Of Yes, of dat soort dingen. Gewoon wat mijn vader eigenlijk luisterde, dat luisterde ik dan ook wel gewoon mee. Dat is dan weer nostalgisch voor mij geworden uiteindelijk. Ja. En rond mijn 11e, 12e of zo had ik een drumstel geleend gekregen waarmee ik de herrie maakte. En op mijn, volgens mij 13e of zo heb ik dan een akoestische gitaar gekregen en daar ben ik toen mee begonnen. Ja, precies. Ja, en van het een komt het andere natuurlijk. Ja. Wat zijn de plannen, ambities? Welke kant moet erop? We gaan binnenkort brengen we ook een vinylplaat uit. Een beetje dezelfde nummers als je ook op Spotify vindt, maar dan de live varianten. Want er zit echt wel een groot verschil tussen studio en live. Ja. En dat vinden we ook wel leuk, dus die is dan binnenkort ook verkrijgbaar op vinyl. En we gaan nu dan ook meedoen aan de Grote Prijs van Nederland. Hopen dat we daar een beetje verder in komen. Dat nog even zien, want in feite zijn we natuurlijk een band met ongeveer een jaar bestaan we nu. En als we dan om ons heen kijken naar de alle andere artiesten, die doen het wel langer dan ons eigenlijk. Ja. Maar, en niet om te slijmen, maar binnen een jaar hebben we echt iets moois neergezet. Want ik vind het echt geweldig wat jullie doen. Nou, dankjewel. Ja, dankjewel. Alvast bedankt. Ja, jullie zijn nog niet van me af. Want dit spaceship, dat zetten we hier del. En dan geven we mijn ruimteschip Noorderwind lekker spacen. Want ik ben daar, maar ik kan er lang op verhalen doen. Dit is al live in Noorderwind. SSTO. En ik, persoonlijk vind het fantastisch. Dit is het. De gast dus, in Noorderwind.
Wauw, jonge meisjes en dan dit soort muziekmeisjes. Ja, daar ben ik als muziekliefhebber natuurlijk hartstikke blied van. Ik was een beetje in de jaren 20 zelfs, een beetje Pink Floyd, progrock, maar toch ook wel weer op een moderne manier. Leuk dat de nieuwe generatie met dit soort muziek gewoon naar haal gaat. Onthoud die naam SSTO. Zit van al hier wel op internet, streaming en dat soort zaken. Dus we houden ze in de gaten. Een toffe band om te gast te houden. Vind ik van mijn gast hier naast me. Hij is al heel vaak west. Dan weer mijn band, dan weer solo. En stond nog net zo heel lang als Caspar onderwijs. Dat is eigenlijk zijn nieuwe artiestennamen, project, namen. Wiebe, mooi, dat is de best. Hoe is het met Caspar en het hele idee daarachter? Ja, heel goed. Nou ja, voor mij viel het net als een nieuw project, maar omdat het is gewoon in het verlengde. We spelen dezelfde nummers nog, maar nou ben ik wat vrijer om te kiezen van ik speel maar een striekkwartet of ik speel je solo, ik speel maar de band of maar een gitarist. En we hebben al een mooi project. We zullen in de volgende maanden een live album opnemen. Ik mijn striekers en mijn band en gitaristen, de hele bubs is maar op Spotify. Dus dat is mooi. Ik ben met verschillende producers in gesprek. Dus voor een nieuw album. Ja, ik voel me vrij en dat is heel fijn. Dat past wel bij mij. Ja. Dus het is natuurlijk in het verlengde van wat ik al dier. Maar is het zeggen dat het muzikaal hetzelfde is dus? Of zei het, nou, ik word meer de randjes van die kant of die kant? Nou, het wordt rieker, denk ik. En ik denk dat ik doe nou wat meer meestal buiten mijn comfortzone te vreten. Want ik zit altijd heel erg vast in mijn eigen patroon. En daardoor denk ik dat juist mijn muziek eigenlijk wat hetzelfde bedoelt, maar juist ja, in elk opzicht wat rieker. Qua vorm, qua structuur, qua melodieën. Best onderhoorlijk mijn striekers op paard. Had al een paar optredens dienen. Ja. Is dat wel weer een vaste groep striekers die is er haast of wisselsteed dan ik weer in? Nou, ik heb oral decennia alleen studeerde ik op het conservatorium in Zwolle en daar koer ik een violiste Isabelle Doodhagen. En die heb ik vorig jaar eens bellen en vregen van goh, zo is een kwartet voor me willen om mij te spelen. En ze waren hartstikke enthousiast het treinmeester erbij kregen en we zijn nu al een jaar hier op paard. Ja. Even terug waarom. Live-opnames. Wordt dat een speciale locatie? Of game de studio in van zo'n live-opname? Nou, als je was nodig is van zo'n live-opname. Kijk, als je de Gedien is belangrijk, de techniek nodig. Dus waarschijnlijk, maar het is nog net in die open. Waarschijnlijk gaan we dat in Neushoorn opnemen. Okay. Ja, maar en dan voor een select ploegje publiek. 20, 30 meestal maar een koptelefoon op. Ik weet als de Snarky Puppy is die band. Die hebben zo'n heel mooi album met het Metropoolorkest. Ik kies een hele mooie setting. Ergens zoals in Nederland, in Dordrecht is dat. Maar nou, zo'n soort setting. Als dan product een nice Caspar, want ik ken ik van een man van al je projecten, orenprojecten. Nou, wij krijgen lieds niet in kregen, dus ik probeer dat. Juist Papa Wiebe, hè? Ja, zeker, ja. Nee, dus ik probeer het alle keer wat uit te dunnen, zeg maar. En dat ik mijn focus is in op en een band opvoeren, maar vooral ik in de studio zitten. Muziekmaatje. Is het product screwen in dat opzicht? Ja, nou, ik begin met te screwen. Het is bij mij altijd op een del, zeg maar. Ja, ik vind het altijd lastig om volle inspiratie te hebben, maar ik moet me de tas zetten en daar heb ik nou weer wat meer tijd voor. Dus dat komt nou weer. Je mag al een paar optredens maar je begint ook nog een paar dwaan. Waar zijn je al in nog steen de komende tijd? 18 maart spelen we in de Tieken, mijn orkest. 19 maart mijn striekkwartet in Balzert. 14 april in Lewinsky. En de live-opnames die binnen op 10 april. En ja, in 24 mei 2024 Theater Snits. Maar dat is nog een heel lijn. Ja, de eerste boeking voor 2024 ben. Zeker. Oh, dat vind ik wel mooi. Ziggo Dome, dat is 2026. Ja. Nee, maar dat is een spelen we nog in mei, komende mei, in de kerk van Huzum, dorpskerk Huzum. Dat vind ik wel mooi, maar striekers. Dus ja. Even op een siteje in. Absoluut, Caspar.nu. Dat wil ik kijken van. Wat is dat de rest, maar dat had al even neemt. De eerst voor je spelen. Welk nummer? Nou, ik speel je even een cover van Ben Folds. Ik ben een kist op Ben Folds. Van namen? Ja, dat is een Amerikaanse singer-songwriter, pianist. En die neemt het nooit zo nauw, maar hele gepolijste versjes. Dat is altijd wat ruwer. Maar ik vind het wel een hele mooie inspiratiebron voor nieuwe versjes. Caspar, live in Noorwegen. Lovely, it's taken too long now, my lovely. I try to be strong, love, I'm sorry. But this river is growing too wide, and this river is getting too wild. Now forgive me. I
must look a bad thing in the eye. Must finally give in life, 'cause I just can't no more. Wait for me. Wait for me. I know I must not fight anymore. The current will carry me safe to the shore. So wait for me. Wait for me. Stay on the lookout down by the sea. I'll shake off the water when I'll be washed and free. Often the river has drowned me so often. I was thrown to the ground, love, I fought and lost. I promise it won't take much longer, I promise I'll come out stronger now, love. It's really high time. Wait for me. Wait for me. I know I must not fight anymore. The current will carry me safe to the shore. So wait for me. Wait for me. Stay on the lookout down by the sea. I'll shake off the water when I'll be washed and free. Oh, my love. Oh, my love. I'll step out of the sea and then I'll cease to exist. The mist will have cleared and my dear, we will sail away, far away. Far away. Stay on the lookout down by the sea. The water is freezing. Please sail, wait for me. Wiebe Kaspers, oftewel Kaspar, joert nog even naar Linnen, maar vaak op een paard dus al hier in verschillende samenstellingen. Heel vaak ik met striekers of hij had zijn oren band erbij. Hoor hem in de gaten, wat een geweldige muzikant. En, dus nog vaak op de podia te zien in Friesland. Zorg ik even op zijn site voor de exacte data. We hebben ook al even hier, Danny Panadero, together met Big Band op paard. In Friesland, maar dus ook op Paaspop. Dit is hij nog een keer in Noorderwind Live. Ja, mensen. We zijn hier bij Omroep Friesland. Wat een gezelligheid. Zoek je nog een karretje? Heel simpel, niet te duur. Met alles wat je wensen kent. Een motor, accu, stuur. Ik heb nog wel een mooi model. Met auto, radio. Zo van mij cadeau. Dus kom naar Danny's Autopaleis. Auto's voor een mooie prijs.
Wat moet je toch met onderhoud? Garanties kwaliteit. Daar wordt geen mens gelukkig van. Het kost je poen en tijd. Hoezo van garantie of een servicepakket? De Danny heeft er zo een nieuwe motor ingezet. Ja, mensen zeggen maar jongen. Dus kom naar Danny's Autopaleis. Auto's voor een mooie prijs. Handgeschakeld, automaat. 10 jaar oud, of in nieuwe staat. Het maakt niet uit, wees goed wijs. Hey, kom naar Danny's Autopaleis. Oh, een Chevrolet of een Jaguar. Een cabrio of stationcar. Ruime keus, dus roept u maar. Zelfs met of zonder APK. Het maakt niet uit, wees goed wijs. En kom naar Danny's Auto. Ja mensen, we gaan 8 cilinders op en neer. Kom naar Danny's Autopaleis. Auto's voor een mooie prijs. Handgeschakeld, automaat. 10 jaar oud of in nieuwe staat. Het maakt niet uit, wees goed wijs. En kom naar Danny's Autopaleis. Ja, kom naar Danny's Autopaleis. Auto's voor een mooie prijs. Handgeschakeld, automaat. 10 jaar oud of in nieuwe staat. Het maakt niet uit, dus wees goed wijs. En kom naar Danny's Autopaleis. Kom op zonder Danny's Autopaleis. Kom naar Danny's Autopaleis. Kom naar Danny's Autopaleis. Bandjes! Ja, bloedleuk. Danny Panadero. En vooral, ja, dat bier nou. Nou ja, dit kratst je me net helemaal leeg. Soep vind ik het al prima. Goed, altijd garant voor een feestje. In dit geval heb ik mij een big band tussen. Ze staan notabene op dat Grutte Paaspopfestival. Dat is wel fantastisch. Maar eerst in Friesland dus. 29 maart, screw het in die agenda. Het zit er haast op. Dit is al even van Noorderwien. Nou, je weekend ben er gewoon weer. Alles is echt te zien en te volgen op youtube.com/Noorderwien. Of google even op het muzikale dwarsplein van Friesland. En dan doen we nog één nummer van, ja, ik vind een fantastische band. Het is lekker spacey. Het is van nou, maar het griept ook een beetje waarom naar de jaren 20. Ze komen uit bij. Dit is nog één keer SSTO.